Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Hoe kan het dat Rusland eigenlijk zoveel sterker lijkt dan Oekraïne, terwijl Rusland bijna geen terreinwinst boekt? Het boekt wel terreinwinst, maar het zijn nou niet de winsten waarvan je zegt van wow, die partij is echt zoveel sterker. Nou, het punt is heel simpel. Beide partijen zijn min of meer even sterk. Dat is wel het geval, maar omdat de Russen niet kijken op een leven meer of minder, zijn hun aanvallen eigenlijk meer succesvol. En wat Oekraïne dus doet, is kijken van, is het ons waard om een positie te behouden? Moeten we daar mensen voor opofferen? Of kunnen we ze beter toch iets terug laten trekken en dan de mensen sparen? Ook de wapens sparen. En ja, dan hebben de Russen maar wat grond, maar dan kunnen we misschien later dan wel weer terug veroveren. En dat maakt dat de Russen dus wel grond veroveren. Als Oekraïne net zo verspillend zou zijn met mensen als dat Rusland is, dan zou de situatie anders zijn. Dat is duidelijk. Alleen die weelde heeft gewoon Oekraïne niet. En Rusland heeft die wilde eigenlijk ook niet. Maar voor Rusland is het zo van, ja, we willen nu doorbreken. We willen nu even een push maken. Want die situatie gaat veranderen. De wapens en de munitie vanuit de VS en Europa komen eraan. En dat weet Rusland ook. Dus Rusland moet het nu doen. Want als die wapens en de munitie er zijn, dan gaat dat heel veel Russische soldaten kosten. En de afgelopen week was het gemiddeld aantal dode Russische soldaten. En Russische soldaten zijn dus soldaten die voor Rusland werken. Het zijn niet allemaal Russen, maar soldaten die ervoor vechten. Het was zo'n 1300 per dag. En we hebben zelfs deze week het absolute top gehaald. 1700 op één dag. En dat is de hoogste van de hele oorlog. 1700 man uitgeschakeld. En dat kan zijn dus overleden, zwaar gewond of gevangen genomen. Maar dan waren er dus 1700. En natuurlijk, het is een schatting, want we weten nooit 100% zeker. Maar Oekraïne is toch wel behoorlijk stevig en goed aan het schatten. Het is niet zo dat ze het maar uit de lucht plukken. Ze proberen daar echt wel de gegevens bij te hebben van oké, waar was het, wat is het, gaan we niet dubbel tellen. Dus in die zin geloof ik die cijfers wel. En dat is niet vol te houden voor Rusland, laat dat duidelijk zijn. Ook Rusland heeft gewoon een probleem, maar hebben dus zoiets van ja, we moeten het nu doen, want de situatie wordt voor Rusland er niet beter op. Poetin gaat deze week naar China om te smeken of ze nog weer extra spullen kunnen krijgen, maar China wil geen wapens sturen. En die willen wel ondersteunende voertuigen en alles sturen, maar wapens, daar beginnen ze niet aan. Noord-Korea wil wel wapens sturen, maar die wapens die zijn niet altijd van de beste kwaliteit. En Iran wil ook wel wapens sturen, maar heeft dan eigenlijk ook niet zoveel, omdat Iran ook in Jemen een oorlog aan het voeren is. Dus in die zin ziet het er voor Rusland niet zo denderend uit, terwijl het Westen dus nu de munitie- en wapenproductie enorm aan het opvoeren is. En het komt ook richting Oekraïne. Het enige waar Oekraïne voor moet zorgen, en dat kost wel de nodige moeite, is opgeleide soldaten. En Oekraïne zit nu aan zijn maximale capaciteit op dit moment met soldaten die ze inzetten. Er lopen geen soldaten rond die niks te doen hebben. Iedereen is ingezet en dat weet Rusland ook. En vandaar dat Rusland nu ook iedereen inzet. Ja, en dan gaat het erom wie gaat er als eerste breken. En ja, dat is dus nu gaande. Er is gewoon een strijd tot het uiterste. En wie breekt er uiteindelijk? Nou, wat is er dan afgelopen nacht gebeurd? Afgelopen nacht heeft Oekraïne een aanval met raketten uitgevoerd op een luchtbasis in de Krim. Dat heeft dus niks rechtstreeks met winst te maken in deze oorlog. Maar het raakt Rusland wel gigantisch, want daar werden wat spullen geraakt die in het vervolg van de oorlog wel van belang voor Rusland kunnen zijn. Want wat Oekraïne nu doet, is de kwaliteit uit het Russische leger halen. Dus de dure spullen die bijna niet te vervangen zijn, die vernietigen ze. En dat maakt dat Rusland steeds minder in staat is om met radar en luchtafweer het luchtruim schoon te houden. En nou, met de F-16's die er aankomen, is het voor Oekraïne van belang dat het luchtruim voor hun bereikbaar is. Dat ze niet uit de lucht geschoten gaan worden. Ja, of dat lukt, dat is dan natuurlijk het vraag. Dan weten we als de F-16's komen. Ja, als die als vliegen uit de lucht geschoten worden, ja, dan is het niet gelukt. Maar op het moment dat blijkt dat die F-16's wel
een luchtoverwicht kunnen realiseren, al was het maar op het moment dat ze in de lucht zijn, ja, dan maakt dat wel degelijk wat uit voor Oekraïne. En Oekraïne is dus nu al aan het voorbereiden voor die komst van de F-16's. En ja, daar heb je dan nu aan het front niks aan. En dat is even jammer, maar aan de andere kant, het maakt wel dat over enkele maanden die situatie heel anders kan worden. En dan is de vraag, wanneer gaan de Russen bereid zijn om te praten? En dan niet vanuit, wij bepalen wel even wat, maar praten vanuit het feit van, oké, wij willen praten, want we willen niet verslagen worden. Nou, die situatie, die is er nog lang niet, want op dit moment zijn ze even sterk en ze gaan dus echt voor het gaatje. Maar over een paar maanden, ja, wie weet, dan zou het maar zo kunnen zijn dat Oekraïne wel het initiatief terug heeft en ja, Rusland hopelijk bereid is om serieus te gaan praten. En ja, nou goed, daar kan ik alleen maar op hopen, want dat betekent dat die oorlog hopelijk dan ook voorbij gaat. Maar zover is het nog lang niet. We gaan eerst nog heel wat gruwelijke maanden tegemoet. Dus ja, helaas. Dan wil ik erbij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!